background pero. Ik denk niet. willen Scotta. Aja tapi video game Pitek Plus 2005. Renit cowok. Kami itigi mama sa kirot dito may gawin may 2.5 Vandaag we gaan eens een keer met iets anders vertellen. Vandaag Ja, MD ratings doen. dat was met trikas kayak ISS metric ratings na Ja. bakit. Iya. Mas kan niet allemaal zijn doen niet. Niet te zie ik er een paar niet mensen. Maar als je dat wel eens moet zeggen, dan dan killen we het hier sturen want wat. Naar de e-mail Ja. toe aanval@yahoo.com. Of Hou je nog eens het? als jullie enige iemand anders heeft, wel rating stuur of wat rating zoek, dan kan je Je maar moet net hier heel sturen. mura sila nung ni-qualify na yun. Alsjeblieft. Dat is maar net onze personal opinion. Ja. Anyways guys, eerste Jana. Jij begint niet. Ja, ik denk net. Die rookpasar, skin tone bestaan die. Ja. As reden aan de ulit gitu. Lewat awal kayak gitu dah kan ya. Is nou niet pas was. Is nou net kritik sih. Ja. Is nou niet zoals Ja. feelings koppelen daar. Je wil ook achter dat is maar net kritik sih. Sih. As maar net my honest opinion. Pero Owens para tegenover tegenklap maar ook. Nee, maar als je hou van die smakelijk of je naar Hindi geding is mo maar net. na from is sa minds ayo. Ja, Maar net die kritik was nou die rock. Yeah, rock. Die rock. Die rokas. Die rock. Nee, die rock. Nee, die rock. Yeah, rock. Als dat het ook. Ik weet net niet wat die maar is net iets. Wat is het? Iets. Wat iets. Die rokas. Die rokas. Maar die rock. Kasi we studeer dan die rock bij je. Ik zal ook Dat zeggen, is nee. Maar dat is Ik like hoe je plan daarachter gezet zien. Ja. Het skip contrastering met zie ik like background ook zie die. Ja, het pas Ja, man, het Ik pas pas man. mooi de rock. Die rock, die Ah. rock. Ik like Die background, die Ja, background pas Pas mooi. met haar schoenen. ja. Actually alles met mooi. Het complementeert elkaar. Er is een mooi poot die net die. Hij daar. tafel. I don't know hoe je zien. Ja. Ja, Nee. die rock pas, die rock Die rock, pas. die rock pas, Overall ja. look, wat is de overall look? Ook met alles nog Met bij. alles, een make-up, die haren, Jaren. die Ah, accessories. Background. Die alles. background. Jaren is een solid CEO man. Ja, ik zei ook eens hier. Die was, Ja. oké. CEO is Zie decent. je. Ja, 6 zie je. Ja, Je niks weet hier toch nou wie eens. zijn, Je weet ook geweest. Even weer de rare geweest zijn. Eerstens, dat is die bij Grilling Company gevat in. Gelijk zo, ja, Brispa. Like, Brispa. 95 on main. Brispa, ja. Is Daniel die? Nee, man. Daniel is lang Is niet van die klaar met school gemaakt. Ja, als je Daniel alleen. Ja, zuster. Ja, Alexis haar zuster, nee. Alexis haar zuster. Nee, man. Alexis haar zuster. Strijd ons. lijkt hard zo zijn. Alexis haar zuster. Weet wie is hij? Stuur maar. Kijk, maar ja, stuur mijn naam. Mensen naar... in die post. Guys, ik ga nu nog bij je draaien, maar verstaan die? Die rode pas, verstaan die? Ja. Die earrings in die necklace pas bij elkaar. Ja, dat is een goede besluit. Hij van Niet die. nou. is Wat niet die- gebeurde daar raar? Kijk, voor mij nog. Ja. Voor mij nog Ja. net die background, man. Was die background een beetje? Was die background pero? Ik denk niet. Kan ik nou zeggen? Hij moest die zwart in de background geweest. Ja, moest je zwart. Van nou ne, Zing, ja. het contrasteren naar haar, dat zien ze. Ja. Van nou, het lijkt maar alsof die met maar die is hier kan nou niet haar. Ik weet niet of die nou waar. Die is Actual, like actual like background Ja, was die of wat kan. Maar ik zou hij is al komen dat ik hem na op die background. Al doen wat pas aan die background is wat staan open. Dat is al rooi maar dat is. Oké, de overall rating nog. Bij de Die accessories. die rock pas die rock ja. Je rock pas Die rock pas weer ja. Ik denk die rock pas. Het pas mooi. Ja. Hij voelt mooi. Mooi, ja. Als Adi is om te rock, moet je ook kijken naar rock. Oké, die rock pas, die rock pas. En met die idee wat je gaat met om silver aan te Oké. Ja, is silver in de rode, ja. Is silver in de rode. Hij is brilliant. Silver in de rode. Is amper zoals een Valentine's look. Ja. Ja, jaar of 5. Dat wat ik van die background doen. Ik zou... Ja, die background Ja, zit die een beetje background. dan zien ze. Ik zou maar zeggen, ik zou die 6,5. Zes. 6,5 zien ze. Zes.
Oh, sis. Ja, sis. Was niet die background, man. Zie. Is nie die background, nee. Sing jy so baie. Ja. Anyways. Maar as sis. na look, Ja, as jy na look, ja. Nee, hy is brilliant. As jy naas rooi. Sing jy. Pink en rooi. Friendstrips. Come up. Ja, sis, jy kyk vir. Kijk, maar anyway. Laat ons verder gaan. Anyways, laten we aangaan naar die volgende. Wat sê dat nie? Wacht maar. Paulo net meer ons skulpad eie. Ik heb iets om te zeggen. Eerstens, die brein en die blauwpas, maar. Nee. Maar, Nee, die Paulo net Kousen. is, is 'n bietjie te groot. ja, die Paulo net, maar is amper soos helikopter soos Ninja Turtles. Sien jy hoe? As weer eens man sê Mori, hulle is maar net. Nee man, as maar net onze ouders op in. En ook net, hij wat op die kousen spoilen. Sien jy? Hij moest wat geschreven wat op die kousen geweest is. Maar we moesten eigenlijk totaal... Of ik moest zo openmaken. Ik was zo gaan mensen bij die kar. Maar nou. Maar die kar het die wat, verstaan ze? Nee man, was daar nog niet wat. Ja, en zo het gaan mensen. Ja, die Paulo net. Die Paulo net is ook zeker gereisd, lijkt zo wat terug. Nee, maar. En na die soet. Ja, nee, die soet is fijn. Wat zou wat zijn? Rolex jongens. Rolex. Ik heb een fout gemaakt. Ik moest zeggen wat gepakt. Je moet silver wat gepakt. Ja, silver zo geslaan. Oké, maar is Jatje. En ook die gaan wat zijn. Die gaan wat zijn dan ook afgezet. Ons rijdt niet. Ons rijdt niet. Overal. Pas die soet bij jongen. Wie is die? Ik weet niet wie zijn. Ik weet oké. Nee man, pas. Overal. Nee man. Ja, jij me 4 niet fight. 4. En die was ook. Kijk, nog niet slecht geworden. Maar die was bij je fouten en die goed aan elkaar staan. Ja. Maar overal look pas die zoet om. Die zoet zijn naam, maar Ja, ik ga niet is Ja, dan moet ik zoeter. En ja, kijk die schoenen. Ik zou zeggen. Hij moest. Hij goed te loren. Die schoenen. Kijk, ik zou zeggen, die zoet pas om. Maar hij moest raden die Paulo net gelozen en het er taai gegaan. Zien ze? Nee, maar kijk die Paulo niks zet. Nee, maar is dak. Nee, maar misschien is hij nek dak bestaan. Nee, nou lig je Paulo. Kijk ons maar niet dak kan. Nee. Maar ik denk maar als ons zeg je man of 4 man. Die zoet pas is het overal weer. Ons zeg je man of 4. Die overal die background. Overal. Niet te diep in het gaan niet. Die overal echt It's not that deep. It's not that deep. Diep in het gaan niet. Ik ga ook een 4 guys. Oké. Als we net niet bij dingen wat ik Reeds, ik wil niet zo klaar. En hoe meer kijk, hoe meer zien ze foto. Hoe meer zien Als je die de foto ziet. Maar ik geef me een voorbeeld. Die mensen naast zien. Ik zou gewoon oud. Anyways. Als het 4 van mij is. Die volgende hier naartoe. Right, waar het ons is. Nee, kijk, ik zou zeggen background 10. Background pas bij die zoet, 100%. Background pas bij die zoet. Maar die EFO's is meer common die is dan. Emek. Ja, die allemaal draaien. Allemaal kopen. Maar dat is het wel weer zoet meer, dan is er een. Voor alles het ons zo ook alles zoet is. Ja, maar nog het dato consent. Het dato consent. Oké, nee, nou voel ik ons glaze meer. Je voelt ons glaze. Ik voel ook ons glaze nou. Ook die ring, als iemand getrouwd. Of meneer, hoe die ring moet zijn linkerhand te zien. Nee, maar kijk, is 6 meer. Zie je nou eigenlijk? Ga dan, is 6 die meer. Zie je nou eigenlijk wat je gezegd hebt van die background in die zoet. AB, eerste rating. Ja, dat is wat gebeurd is zo. Kijk je ne, en hij heeft veel accessories man. Ja. Verstaan die? Dus die bracelet in die ring ook nog. En die watch, en die nog iets daar, en die chain. Nee, hij is altijd maar dat, maar je verstaan dat is niet. Ja, dat is een 5 van mij man. Ik zoek pas om, zie je? Mijn rating overal rating. Ja, die brein zit een beetje aan de toon. Het is zo na geweest dat je brein. Wat brein? Like in shoot brein. Of nee, ja. Nee, dat is wel nagelegen. Het zou in toe nagelegen. Ja, pas bij die teken. Zo eens kijken eens hoe je te komen. Mijne is 5. Nee, is die echt helemaal, bro. Die is 7.5 voor mij, bro. Die is 7.5 voor mij, jongens. Oké, next. Hey. Dat is zo lang gelezen op een manier meer. Ja, nee, hij is crazy. Oké, jongens. Next hier, oké.
Kom siya. Ja, ik weet het. Oké, eerstens ne. Ons kan zien die background pas. Yung like hoe die rock simple is, man. Ja. Het is elegant, maar simpel. Dus ja, simpel is best, verstaan je? Maar nog niet te simpel, maar was. Hou het eenvoudig, man. Verstaan je? Dan zal het zal uitwerken. Eerstens. Die way wat die vrouw mensen doen met die slits. Waar die slits te hoog is. Kom maar, slits is heel hoog, je verstaan? Nee, maar allemaal dollar slits. Ja. Oké. Slits is een common ding, man. Wat nog benen wees. Oké, eerstens wil ik net zeggen, hè. Ik zie die hak, ne. Trek rondom mijn kijk. Hij is een nadoen. Hij is een nadoen. Zie je, onder die hak door rondom die toon is wat. Ja. Wat is die baan te zeggen, man? Dat is maar net, is nice. Ik zou zeggen. Ja. Nee, die gaat hier nog aan worden gezien. Alles is eenvoudig. Staan die. Ja, ons is gaan bij jou. Zo, ik zou zeggen, Passie Rocker, definitief. Staan die. Overal is van mij, ja, 8. Alles is eenvoudig. Dat is 7 voor mij. Alles is eenvoudig, bro. Ik denk iemand gaan worden, ze 8 erin. Ik denk ook eens niet, maar het is 8 voor mij, bro. Het is eenvoudig, man, zie je. En ons kunnen nou zo zeggen, ja. Ik zie daar verkeerde besluit gemaakt, ik zie daar verkeerd. Wat staan ze? Ja. Dat is eenvoudig, man. Kijk, je lijkt en alles het past niet. Ja. Het blind. Komt niet in elkaar. Staan ze? Ja, blind niet. Ons glazie. We gaan vanuit even, maar ik zou zeggen, maar je moet er gaan kijken. Ja, je zei, mama weet dat. En nog jaren zien die jaren zijn eenvoudig. Ah, finish. Next one. Ja, next one. Kawan, eenvoudig. Wat kijk je, is eenvoudig. Dat is een man green, hè. Of wat? Het lijkt amper zoals een kawaii. Jij weet het, man. Ik weet, oké. Dat is eenvoudig. Dat is eenvoudig. Eerst nee. Ik denk een pas op die dangeses. Die dangeses. Kijk je ne, één ding voor mij ne, wat ik nog een fout zie met die foto. Dat is te breed voor de kallen van die suit. Ik wil ook nog zo gezien. Staan ze. Maar ik wat over zwart zo. Ja, voor die brightness van die foto zien ze. Hij is zo'n lekkere shirt. Die foto, die fotografer ne, zo eigenlijk naar die foto net op die donkerder gemaakt. Maar nou lijkt die suit zoals die mier, verstaan ze. En die mier is groen. Staan ze. Of ik kon misschien kijken. Je zei wat zo'n nagemaakt. Enige kleren dat je hebt zien. Ik bedoel nog niet zo die. Ja, kon zeggen dat je dit zien. Zoals grijs of bruin of cream. Hij is zo mooi ingepast. Maar ja. Zwart ook even, zwart ook. Ja, zwart is ook even gepast. Maar ja, dat is al. Maar nee, nonetheless. Is het vol. Ja, kijk, ik zeg, zoals die foto we zien, hè. Gaan naar deze koker zien. Maar ik zeg niet, dat is dus gelegen. En de rechter die jongen verstaan die. Zo, pas die foto, die zo pas wel, maar die foto, die accessories overal, is van mij ook gevierd. Die mouwen is een beetje te lang. Ja, die mouwen van het ranker op. Maar overal, dat je van mij is hij broek is ook niet gestreken. Hij broek is gestreken. Nee, hij is gestreken, bro. Hij is gestreken, bro. Want zijn broek is gestreken. Als hij vouwen wordt, hij mag nog ingezet. Als hij vouwen wordt, die man ingezet. Maar verder aan van mij, die pas die zoet, die zoet pas om zijn ijs voor hem te staan. Feit is een baie belangrijk. Mijn bro gaan op en trek die af. Oh man. Ja. Maar net een fresh feit. Nou wat, is het tempo aan je. Ja. Maak hem zoet, vars. W's. Vars. Gaan op wat is hij? Het zijn nee, wat een kompas zijn. Oh, hij niet de kompas. Hij heeft niet de richting mee, bro. Nee, vars. Nee, is wijter, man. Nee, is wijter. Niks, moet ik lezen noteren. Ja. Maar kijk, nee, wat? Pas je zoet om? Ja, zoet pas op. Overall rating? 6. Ja, ik zou zeggen 5. Zo overal is een 5. Power 10, oké. Next one. Regan. Nee, die is vars. Regen, nee. No glazing, die is vars. Hij is vars, hij. Treinsporen. Ja, eigenlijk wijter. Wijter, ja. Hoe is Regen ons? Regan, man. Zie je Megan? Daaronder was dat Israël. Oh. Haar broer.
Nee, maar hij is vader zijn. Ja, bro. ik kreeg de hele foto's vast. Ja, ga niet Kijk, je streng. En het pas girls mee, bro. en hoor je data was. Het leek amper zo, hij post-apocalyptic, weet je niet. Oh, bro, Nee, no glaze. Dat is waar het lekker daar. Maar hij lijkt een... Zie jij, hij heeft goed wat de mensen destijds gevaarlijk. Lijkt een Owens zal ik glazed haren toch? Owens zal ik glazed niet, jongen. Wat glaze je, bro? Nee, maar mijn broer, Dat is een goede foto. Dat is een goede foto. Van die mensen er al af, Owens. Van die mensen die Lijkt komen. niet weekend in de gilder gaan worden. Nee, zij glazed me, bro. Zij glazed, ja. Van die mensen er al af, Hij is glaze, Nee, maar Owens, hij slaan. Pas die zoete 100%. Rating. Die zoet pas in die background. Dit is woorden die van mij, Owens. Dit is 8 die, Owens. Ja, dat is 8, ja. Dit is 8 die. Jezus. Ja, hij is wijd te leiden. Ja, nieuw. Hij is wijd te leiden. Oké, niks aan Owens. Ja, dat is het. Ah, ze meer niet. Mannen. Ja. We zitten vandaag gewoon niet te gaan. Owens glazed voor 2 minuten lang. Nee, maar als het een goede seks zit hier, ga ik weten hoe goed zijn die. Lang jalan eh. Terus, mensen doen nog meer die dan eh. Om matrikals kit is dat hulle vir die skool werk. Hoe bedoel je nou? Zit er meer Hulle sit meer effort in die matrikals kit en as wat hulle vir die skool werk doen. So dit is meer excited ne om na matrikals kit te gaan ne as wat hulle eerder vir eksamen sal leer. Hulle loop skool net vir matrikas uit. Exactly. Ja, my bro, voel so. Dan sê jy waar dit. Want ano, ek het nie op nie. Sê hy ooit. En toen na, hy weet Dus je lust voor school. klaar. Kijk nou sê. Wat is die woord van hy? Wat is die woord? Die keer om vir hy spesifieke skool, maar ek kan nie op een bekostig. Verstaan. Dis verkeerd, nene. Praat ons baie Engels, dis dat jy nou nie Afrikaans hoor dan. Leave me down. Leave me down. Wat vind jy nou? Ja, ek voel ook so. En is like is er altyd oor kan sê, nee, ek is nie lus vir hy vriend nie. Ek is nie lus vir hy meneer. Sien like En ook ne, die ouers is ook net so guilty. Verstaan jy wat ek bedoel? Was hulle ne, hulle sê nou vir jy nou die kind vra nou vir 'n pen en sit nou. Nee man, ek gaan doen uit dit op 'n kop of so lank uit wat sien. Maar as dit nou matrikas kyk is ne. En die kind vra nou vir 'n kavela en sit nou. Gaan druk so van skoot en so lei honger, ja man. Verstaan jy? Nou kan soek 'n kavela. Kavela. Verstaan jy? Een keer om man is. En die kind soek 'n daad, die Ek kind moet soek daar nog 'n kavela, bring my kind om met skot aan. Ja, Romy bro, dan is maar 6 maanden voor kavela. Itu mau itu bro. Hij is weiter nog bro. Skot aan. my bro kyk jy. Itu vra. Kijk, sal jy. Nou karin, maar is wel nou karin net ne. Society wees. Like jy net nie nou mekaar. Sal jy daar society sal sy jaar side nie gewees. Hoekom nie? Nee, my bro, van as ek die myn is, wat is die doel? Nee man, sy het niemand anders nie, net sal dit twee. Wat? Maar hy sê koppel ander mense ook op die site. Nee. Sy kan nie kwaad raak nie. Nee, kas. Nee. Hoekom nie? Kas, as ek die myn is, wat soek my ja? As ek 'n opsie is, moet my dan nie kies nie. Come up. Verstaan jy? Verstaan jy? Big man things. Nee. Ja, nog nooit jong. Nee jong. Jy weet het. Nee jong. Nee. Imagine. Nee, maar nog nooit bro. Even side nigga iets self excited. Kijk. Nog steeds, bro. People say no in my guy. Hoe voel jy nie uit? Hoe voel jy? Ja, brand. Maar over die site nigga wil altyd beter getreed. Nee bro, maar nog steeds side. Ik praat dit experience itu. Ik was in de site nigga, maar as jy my parouders maar hoe moet jy maar. Ja. Wat bro, los hy goed. Is my oud jare. Hij ernstig kan nog hij He needs zijn milk. Hij vital kan. Ernstig de, kan je dat gegroeid? Baie. Maar wie was kan? Kleis me. Oh, eens kijk je de. Eerlijk waar me bro. Je gaat erg zijn niet geweest. Oké, alhoewel het mijn perks goed te koop verhaal. Dan kan er iets wat te eten zien. Ik heb altijd ooit met mijn guy zeg je. We staan je. Die mijn ouders zeggen van
Nee, baby, zo 5,000 zie. Zo to zelf. Ganti, sabi mo, zo par inig sa Siya kumawamay ito. Aja tapi video Capitek plus 2,500. Ganit zo. Kami itigi mama sa kirot nito may 2.5 Nee, ik zal dat doen. Oh, hij is foul. Zei het niet? Nee, dog. Oh, maar je kijkt. 60 in de soes, jouw phones. 60 in de soes. Moet je zitten. Deze jou verstaan. Het is een groot man. Dat je het verantwoordelijkheden. Het is waarde, man. Kijk, hij was ook. Ik kon ook die was heel leuk terug. 2 maanden terug. Dus een VN's model. Wat 1000 man in 1 dag. Wat is er naam? Bonnie Blue of zoiets? Iets zo zei. Ja, 1000 man in 1 dag, bro. Ik praat van een lijn. Die mannen staan in een lijn. Papieren, nummers. 1, 2, 3, 4. Maar na de eerste man kijk, ik kies mijn les, ga ik maar hier. Als we maar op het tijd, nee. Dan gaan 1 in, dan kom 1 uit. Dan gaan nummer 2 in, dan kom nummer 2 uit. Dan gaan 3, 4, 5, 6 en 7 allemaal samen. En dan komen we allemaal samen. Als ik eerste 7 lekker. Oh ja, in pick-ups, nee. Voor Australië, is van Australië, nee. Dus koppelaar in die country. Dat is goed. Oh, dat is recht. Staan. Recht, man. Cool, zie je. Hey, Miro, deze. Hij is crazy. 1000 bodies in 1 dag. 1000 bodies in 1 dag. Dank nee. De count is klaar, 1000 plus. Dank nee. Dank kon nee. 1000 nee. Hij is klaar. Humans is klaar. Hagenheim. Makalas. 7e laan. Donker op. Allemaal in hij plek. Waar het zij proberen, complies? Je weet niet, bro. 1000 bodies. Oh, 1000. Ja, ik zei record daar mee, bro. Bro, het touw, bro. Het touw. Kijk, nou is het net Mike mee, bro. Huh? Net Mike. Nee, bij haar was het een. Ja. Mike, alles. Alles, bro. For free. For free. Ze gaan samen doen die lijn. Ja, nou, hoeveel man net erop gekregen, bro. Bro, je weet niet, bro, 1000 mannen kan. Kijk, ze gaan nooit 1000 eerst in zo'n lifetime krijgen. Ze het gebeurt in de dag zit ik nu, bro. Tjus. De dag, bro. Nee, zit niks zo voor je. Ze zei naar ik tijd in een interview. Was nog op... Ze was op een interview van haar tijd. Hoe kon ze nog geloven? Ze zei ja, op een interview. Waar is ze nog weer gezegd? Iets in de lijn van, daar het niet voor een rakjes hier geraakt. Een rakkie? Nou, hij toevoelde ze niks meer naar je. Tjus. Ze was helemaal naam, na de eerste paar mannen. Je weet niet, bro. Je weet niet, ik wou het gaan zien. Wat dan? Oh, want... 1000 is crazy, bro. Ja. 5 alleen is klaar. Blue die vragen. Zal ze, nee, laat zo'n meisje kunnen ook zo zeven. Of course. Zeg nou eens. Natuurlijk, man, natuurlijk. Dat is ook. Liken. Kijk. Ik zal 100% bro. Zodat ik nou eens. Die type mensen wat zij nou is. Zal ze laten doen meisjes zo oud deed. Wat is loyal. Zij is goede waarde, verstaan ze. Is op een plek. Zij doen interactie. Hij shit, zien ze. Type shit. Verstaan ze. Kijk ouwens, wat zal het maken? Iemand komt naar ze toe, hè. Weet je, roeipel in zijn hand, hè. Ik de blauwpel in zijn hand. Wacht maar, ik de roeipel in zijn hand, de blauwpel in zijn hand zingen. Die blauwpel, hè. Je kan teruggaan, 10 jaar teruggaan, hè. Of like in any way teruggaan, in het verleden, hè. En ze kan alle fouten gaan terechtmaken. Wat je al verkeerd gedaan hebt, zie je. Roeipel, hè. Je kan enige tijd in de toekomst voorheen zien. Dus like ze kan voorheen toe gaan in de toekomst. En ze kan alles zien wat gebeurt. Dan die. Als wat zijn ze de laat. Zo die pil, wat is die pil? In de toekomst. Roeipel is toekomst. Blauwpel is verleden. Dat is roeipel toekomst. Ja, roeipel is toekomst. Dan moet ik nog terugkijken. Is klaar wat gebeurt? Verstaan? Dat is exactly meer dan dat. Het gebeurt is maar in plaats. In die roeipel. Morgen zal het nummers terug. Ja. Schrijf niet miljoen. Je kan klom goed te krijgen. Hij roeipel nu, bro. Maar die gaan hij power abuse op. Nee, maar ze kunnen net één keer. Yo, Kas, ik maak zeker. Ik wacht gewoon wanneer die lotte nummers. Je grootste is gewoon. Hij gaat tot een
voer. Dan kom ik voer terug. Zoals ik terugkom, weet ik alles op. Zie jij, like, je gaat like... Maar, sa tatuwas daboy man. Tapos kinusayakan, is nou siya mais tumuntak, ikan 4 jaar vorentoe. Ako terug yan si 24. Dat komt bij de Roy, bro. Wow. Ja. Toen zei je iets, hoe verder ze voren gaan. Ja. Yo. Zo zijn nog steeds voren toe gaan of achter toe. Ik zou nog steeds. Maar als je achter toe gaan, dan blijf je nog steeds ja. Ik zou nog steeds voren toe gaan mee, bro. Because why? Hij geeft zo die gelegenheid om een miljonair te raken. Ja. Je ziet dan nog wat kan gebeuren. Maar hij weet wat je miljonair kan wezen als je op je sterren bent. Nee man, maar. Dan zoals die man, hij is elke dag lotto. Ja, elke dag. Ik kijk klein lotto van hij daar bij je nou, misschien nog even 4 jaar. Ja, of die kijk net, zeg maar nou, Morrison, dan kijk je nou weer volgende week zeggen, die is gezet mee bro. Ja, of nooit weer te Spanje. We staan er. Ja, gewoon zo. Maar ja. Of die blij aan, like vanaf hier komt zo zien. Dan kom je, kies je maar, die gaan op die maandag. Nee. Dan komt ja, lotto nummers, klaar, hier zien je. Dan zo weer volgende maandag. Want als die blij nou aan. Oh ja, ik zie het. Tot hij maandag te zien. Dan komt hij terug, nee. En zijn de eerste maandag, dan slaan zij lotto. Pap. Ik zal een volle maand aan de future blijven. Volle maand. Dat is kroon mee bro. Dat is kroon kas. Kijk je hele lotto. Elke dag slaan je niet. Elke week slaan je niet. Ik weet je gaan halen met een smile aan Island. Die mensen moeten nog vragen. Het is guy is ziek. Wat ga je doen? I love it not dat is ook bro. Mijn bro in lotto Island bij je joh. Mijn bro als ik nog in de lotto. Waar krijgen mensen je geld? Alle mensen wat spelen. Ja, wat spelen. Ja, zo bij mensen wat spelen. Want wat mensen wat 100 rand, 1000 rand om bro. En dan is soms dit. Oh mijn bro. 100 miljoen. Inaas, je weet hoeveel het wil winnen. Bro, die kans om een lotto te winnen als 7 miljoen lifetime zit. Als je hem krijgt met die video's, hard lucky me bro. Ja mijn bro, die meer niet. Je know wat, maar ik heb opgemaakt het net. Ik weet niet waar was het net, maar iemand had gezegd. Ik weet wat iemand zullen niet. Ik weet maar iemand had gezegd net. Je kan een Rolex eraan, ik had tempo, tijd blijft tijd. Iemand had gezegd, ik kan hem niet bewijzen, maar ergens zeg ik het gedaan. Tijd blijft tijd, goed zo waar. Ik kan iemand tijd op mijn phone nog, ik kan nu Rolex eraan. Ja, tijd is tijd zijn. En het is heel ding. Rijd je nou met een Bugatti, ik rijd met een Nissan. Ons gaan op maar dezelfde plek. Ja, maar het is van de garage ik kom. Ja, maar ons gaan nog steeds op dezelfde plek komen staan. En hij is nog mooi zien in die leven. Hij is nooit over die beter of die slechter. Het doen dezelfde ding. Staan die. Als zij water en konka gaan drinken en ze water op die wang, dat is dezelfde ding. Als men nu net, zij voelen. Ik ga naar trapoos. Poos, harde poos, kas. Zij voelen maar nu net konka. Zien zij hoe? Is ik hem kies voor een. We staan die. Weet niet hoe het eraan. Zien we staan die bro. Het is zelfs die rugby. Oké, maar nee, ik ken niet dat vergelijking met rugby. En de rugby, als je live kijkt, is meer. Als je aan die stadium zit, die krijg je high vibes. Is jullie dus even een studio, man. Ik maak net een voorbeeld. Heel uit meer equipment als we ons een even studio. Maar ons kan nog steeds dezelfde ons kan nog zingen. Oké, ons is nog niet zo mindtien. Ons is nog niet zo mindtien, maar ons kan nog steeds diezelfde namen maken of zo zij zingen of iets zo zij. Ja, maar ja. En dit is het bij mensen die begrip niet, man. Ja. Ze hoeven altijd die beste te eten. Zolang die net heet, wat ook dezelfde ding kan doen. Ja. Staan niet. Ze hoeven, bro, zij draagt het Jordan Travis Scott. Ik draag Amex. 27 deze. Ons altijd zijn voeters toe. Ik draag Amex, zij draagt Travis Scott. Ons altijd zijn voeters toe. Punt klaar. Staan die. Maar ja. Maar ja, verder dan zijn er daar één dag of een dag mensen. Ja, ik kan onze recht op exercise. Ja. Maar het jongens door die mensen, als die mensen maken van alles beef. Joh, reeraf mijn bro. Dat is nou, kijk, nee, dat is een keer wat ons gezegd. Dat is nou niet zo groot. Staan ze. Kijk, ja, wordt dit zo'n man gezegd. Hij wordt zo'n paragraaf uitgehaald, kas. Maar ja, maar anyway, ja. Ja, guys, mensen. Subscribe. Subscribe het, umaasig koffel. Hou je notities aan. Hou die... Latijnwerk. Hou die likes aan. Graaf. Hou alles aan. Zij is geroes. Alles.
Ja, guys, Ja. liefde vir al die mense wat ons so goed kyk, ons waardeer julle baie. Anyway, Ja, anyways, ons... episode 5 is dropping. Bro, dit is al by episode 8 al by, bro. Episode 8. Maar anyway, gaan kyk episode 5, man. Kijk alles. Kijk alles, guys. Kyk alles. Hij is kort was die episode analyse is. Ja. Je zal het geniet. Ja. Beter als je het learn. Ja. En, guys, ja, stay... Ja, als die wat, collega's wat, moet je s'nachts goed aanvangen, guys. Niet kunt maken. Baie belangrijk. Maken. Zij zo één mens toen was Zie je, oh, het is de... Ah, kom maar, je moet niet anders doen. Ook al Zo laat je wat ze zegt, Brice was aan het vliegen. Ja, gaat er niet ook me niet waar. Ja, wat die wat. Maar ja, jullie baie belangrijk, maar niet kunt maken. Ja, guys. Zij zo één mens moet luisteren. Zo één mens. Hij is financieel stabiel is maken. Hij nou daar gezegd, doe alles is 2000. Hij nou is dat. Ja, we zitten hier. Ik zei man, als je financieel stabiel is maken. Als je voor hem kunt maken. Ik doe alles is 2000 something. Ja, je krijgt net voor 70 vrij kunt zo olpen. Maar ja, ouwens, het is ook time cransy, guys. Onze lieve jullie en wat. Play blessed en alles. Ons is out. Baie lieve jullie. Danko. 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 Danko voor de tanko. Nakalo.